Goedemiddag iedereen. Ik wilde net zeggen goedemorgen, maar het is al gewoon 1 uur, dus het is echt middag. Ik begin deze keer de vlog even iets later, want ik had niet zo lekker geslapen en ik heb ook nogal een hoop dingen gedaan op de computer. Maar goed, ik ben wel helemaal gemake-upt, klaar en aangekleed. Althans, ik zal even mijn outfit laten zien. Ik denk dat ik eigenlijk weer een beetje wil gaan wisselen. Ik wil hem toch even laten zien, want ik heb een beetje een soort van Christmassy outfit aangedaan. Nou ja, dit is natuurlijk de trui die ik echt altijd aan heb. Maar jongens, ik ben niet vies, maar ik heb 2 truien. En die wissel ik gewoon met elkaar af. Dus, ja. Yeah. En ik heb een rood lakrokje aan van Lofies. En een panty. En gewoon mijn sloffen, die er trouwens eigenlijk nog best wel goed bij passen qua kleur. Maar ik zat net achter de computer en het voelde me echt een beetje als een soort van rollade. Alsof ik hier een beetje uit aan het knappen was. Maar ik vind het wel heel erg leuk staan in Christmassy. Maar misschien is het iets van wat ik later vandaag nog aan kan. Want vandaag hebben we een van onze, volgens mij, een van onze eerste Christmas events. Dus ik dacht, nou ja, dan is dan een kleurtje... dan is dit rokje misschien wel een leuk idee. Maar gewoon voor nu, voor overdag. Dat is echt het slechtste licht ever. Maar gewoon voor nu, voor overdag wil ik misschien toch even iets aandoen dat net iets meer comfortabel is. Oftewel minder strak. My god, ik heb weer te veel gesnoept de afgelopen tijd. Maar daar ga ik de komende tijd niet mee stoppen, want het is kerst. En ja, er zijn gewoon te veel lekkere dingen. Dus in ieder geval, dit rokje gaat denk ik uit. Maar die ga ik even bewaren voor later vandaag. Ik ga zo meteen Tara ophalen. Want zij heeft net het vlogmus nummer... 5 afgemaakt. En we zagen dat hij weer ontzettend groot is. En heel, heel lang. Dus ik ga hem ophalen en we gaan gewoon naar Houten rijden. Want bij mijn ouders thuis hebben ze glasvezel. En dat is zo ontzettend snel. Dan krijgen we gewoon in ieder geval die vlog eerder online dan de vorige keer dat we problemen hadden. Dus ik dacht, nou ja, dat is wel een goed idee. En gaan we gewoon in Houten een beetje verder werken. Ja, als je ook nog vriendinnen hebt die vetmesten met lekkere chocolaatjes, ja, dan kan je niet anders, toch? Maar ik bedenk me nu dat we nog eventjes de adventskalender van vandaag moeten gaan openen. Dus dat gaan we even gezellig doen. Essence. Welke dag is vandaag? 6 december. Dat is een lange. Oeh, ik denk dat dit een mascara is. Oh, ik zie echt trouwens nu pas dat er ook aan de binnenkant van wat je openmaakt, dat er ook een tekst staat. Even kijken of jullie het kunnen zien. Dan zal dit vast inderdaad mascara zijn. Oh, super chill. Dit is de Extreme, I Love Extreme Crazy Volume Mascara. Oeh, en hij heeft ook nog een fijn borsteltje. Het zijn mijn favoriete soort borsteltjes. Ik weet niet of je het een beetje kan zien, maar het zijn van die siliconen haartjes. Die vind ik altijd heel erg fijn. Dat ziet er heel erg goed uit. Nieuwe mascara's zijn altijd chill om te proberen. Hier gaan we op zoek naar nummer 6. Dit is de poster voor deze keer. Oh, die vind ik ook wel heel leuk. Het is een afbeelding van mensen in een zweefmolen. En volgens mij heb je deze wel eens in Amsterdam op die kermis. Die gaat dan echt mega hoog. Daar durf ik dus echt never in. Maar ik vind hem wel heel erg leuk eruit zien. Hallo iedereen. Het is inmiddels iets later. We zijn aangekomen in Houten en ik zit hier aan tafel samen met Tara. Hallo. Rami is hier ook ergens boven en onze moeder is er niet. Dus ik denk dat ze ergens misschien bij de winkels uitspookt of ze is naar Serena gegaan. We hadden ook niet gezegd dat we zouden komen eigenlijk. Dus dat geeft ook helemaal niks. Ik ga jullie eventjes Rami laten zien, want het is gewoon zo'n heerlijke fluffbal. En je moet hem gewoon zien. Oh, het is zo'n lief beest. Hallo mijn lieve fluffbal. Ik heb hem al 2 keer naar buiten gelaten, want meneer houdt ervan om lekker buiten te zijn. Maar stiekem wil hij de tuin in om te vechten met een buurkat, hè, Stoutert? Het is echt een vechtersbaasje weer. Dus dat gaat lekker niet gebeuren, hè? Jij gaat gewoon lekker lief zijn. Jij gaat wel lekker lief zijn. Oh, het is weer tijd voor de wasbeurt. Altijd als ik hem aanraakte, had hij gelijk zichzelf wassen. Ja... Lieve knuffelbeer. Kijk hem dan. Oh, dag Rama. Dag Rama. Nee, kom hier weer een keertje logeren. Een hele goede middag. Larissa heeft mij net al aan jullie laten zien. En ik had nog helemaal niet gevlogd deze hele ochtend. Sorry daarvoor. Ik was heel erg druk bezig met het editen. En het schoot er op een gegeven moment een beetje bij in. En Larissa heeft ook al verteld waarom we hier bij onze ouders zitten. Ik moet zeggen dat het wel heel erg gezellig uitziet overal. Ze heeft, onze moeder die heeft het huis al lekker goed versierd. Want komende zondag gaan wij een kerst afternoon tea houden hier in dit huis.
Maar dat zullen jullie dan tegen die tijd al wel zien. Maar mijn moeder is heel erg druk met de voorbereidingen ervan. Het eten en ook het versieren van het huis. En vooral het de ruimte maken voor een stuk of 43 familieleden. Nou, Larissa en ik hebben net ook nog twee pakjes in ontvangst genomen. Dus die gaan we heel even, of ja, ga ik heel eventjes openmaken. Hey, dit is schattig. Dit is een etuietje in de vorm van lipjes. Wat zou erin zitten dan? Oh, best wel veel. Nou, het zit echt vol met allemaal leuke make-upjes. Super leuk. Echt heel schattig dat etuietje. En dan heb ik hier nog een doosje die ik heel even ga openen. Dit is een geurtje zo te zien van Roberto Cavalli. Florence. Ik en Frans, dat gaat echt niet goed samen. Dankjewel. Nou, de video is inmiddels geüpload en Larissa en ik blijven niet heel erg lang in houden. Dus ik denk dat we onze moeder zelfs gaan mislopen zo. Want we gaan straks naar Utrecht toe samen met onze zus Sereen. Of nee, naar Utrecht. Ja, wij gaan terug naar Utrecht en dan gaan we eventjes onze outfits en haar fixen. En dan gaan we door naar Amsterdam samen met onze zus Serena, want we hebben een event vanavond. Dus dat vind ik wel heel erg gezellig en ik vind het ook gewoon heel erg leuk dat we dit met z'n drieën kunnen gaan doen. Dus ik leg jullie heel eventjes weg en dan zie ik jullie zo weer. Zo, en we zitten weer in de auto, want we gaan nu terug naar Larissa toe om ons eventjes iets op te frissen en dan ons klaar te maken voor het event. Yes, en een rood rokje had ik klaargelegd vandaag. Oh, zou ik het aandoen? Ik dacht, dat is misschien wel feestelijk. Heftig. En dan doe ik mijn haar misschien wel in staart of zo. Want het is een beetje hopeloos. En we zijn onze moeder dus inderdaad misgelopen. Dus mam, als je dit ziet, sorry. Bedankt voor het internet. Ja, het uploaden gaat zoveel sneller bij onze ouders. Dat is echt niet normaal. Ik heb het opgezocht. Wij kunnen geen glasvezel nu krijgen. Ik wil er best voor betalen, maar het is gewoon niet aangelegd. Nope. We hebben nog het stokbrood voor onderweg meegenomen. Of nou, eigenlijk voor thuis. Want we gaan straks niet avondeten, maar wel even goed lunchen. Dan naar het event. En dan is het alweer rond een uurtje of 8, denk ik. Ja. 9. We zijn nu bij Larissa thuis en ik heb heel eventjes mijn haar gesteld en in een staart gedaan. En Larissa ook. Ja. Dus oh. Allebei een keertje voor de verandering is. Die van mij zit veel lager of zo. Lijkt me net alsof ik kort haar heb. Maar goed. En ik wil ook nog eventjes mijn outfit laten zien. Ik heb een blouseje aan van Ivy Revel. Deze heeft een beetje wijd uitlopende mouwen. Dan heb ik een nep leren broek aan van H&M. En deze schoenen zijn van Vagabond. En dan ga ik nu eventjes mijn jas aantrekken. En dan moeten we alweer bijna gaan. Dus ik heb mijn camel jas aan van Sissy Boy. En een tasje mee van Rebecca Minkoff. Nou, we zijn inmiddels aangekomen in Amsterdam. Samen met onze zus Serena. Oh. En cool story, bro. Ja, we hebben niet zo heel veel te vertellen. Behalve dat we naar het event gaan. Yes. Maar dat gaan we dus nu eventjes heen lopen. We zijn nu op het event en we krijgen uitleg over diverse producten. En we vonden deze heel erg leuk. Dit is eigenlijk een sheetmask, maar dan net ietsje anders. Want als je hem aanbrengt, moet je hem even nat maken en dan gaat hij bubbelen. En wat ook heel bijzonder is dat je hem over je make-up aan kan brengen. En als je dus gewoon echt lui bent en je hebt geen zin om eerst je make-up af te halen, zoals ik altijd, dan is dit het ideaal. Ik vind deze echt heel leuk. Interessant. Dat is een leuke nieuwe toevoeging. Ja. En deze twee, dat zijn dan twee maskertjes, gewoon in een tube. Ziet er ook heel erg leuk uit. Deze heeft glittertjes erin en deze verpakking is gewoon heel erg mooi. Het is tijd voor een hapje en een drankje. En alles ziet er echt super mooi en lekker uit. En heel erg kerstig. Echt heel leuk. Het lijkt net bloemetjes of zo. Het zit ook bloemetjes op. Ja, er zitten bloemetjes op inderdaad. Maar dit lijkt ook een soort bloemetje. Het ziet er gewoon heel feestelijk en leuk uit. Super leuk. We kunnen hier onze eigen personalized kaarsjes laten schilderen. En ik heb deze uitgekozen. En Tara heeft deze uitgekozen. Echt en ik verander dan de kleurtjes naar persik met goud. Ja. Van het jurkje. En hier wordt die gemaakt. De kaart wordt op dit moment voor ons gecustomized. Super leuk om te zien. Ga je er ook eentje laten customizen? Ja, ik weet alleen nog niet welke. Want deze zag ook een roze kaart. Ja, dat kan ook. Oh, dat is cool.
Zo, onze gecustomized kaartjes zijn af. Deze is van Larissa met rose, gold en blauw. Dit is mijn persikjurkje met goud. En deze is natuurlijk van Serena. Te herkennen aan Coco en Clarence. Kijk zo schattig. Ze kijken zo zielig. Precies goed. Ze lijken echt heel erg goed, ja. Dankjewel. En als je dus benieuwd bent wie dit allemaal heeft gecustomized, het is Anna Wijnands. Zoek er zeker eventjes op Instagram via @AnnaWijnands, @_Wijnands. Oh, sorry, ik zat te appen. Larissa vraagt al de hele tijd. Larissa heeft het koud. Vraagt aan Serena, wil je even opzoeken waar we zijn? Want we gaan nu even wat eten. Want we hebben best wel trek. Het is zeg maar nu een uurtje of... Ik denk bijna 8 uur. Zoals Larissa al zei, het is best wel koud. Nou, het valt echt wel mee hoor. Jullie hebben gewoon geen sjaal om. Kijk eens naar me. Ja, maar Larissa heeft geen... Oh! Hallo, deze is even op pad. Larissa heeft geen sjaal om. Ja, maar je in Amsterdam, je weet hoe ze zijn. Je fietsen ze altijd door, joh. Ja joh, die Amsterdammers. Die pakken je gewoon op de zebrapaden. Kijk, in Utrecht stoppen we. Doen ze het ook hoor. Oh, oké. Okay. Ik wou zeggen, in Utrecht stoppen de mensen. Daar zijn ze gentlemen. Nou, is wel waar. Ik vind, ik ga mensen beledigen als ik het zeg. Maar ik vind mensen die in het OV werken in Utrecht wel veel liever dan in Amsterdam. Maar in Amsterdam heb je heel veel toeristen, dus ik snap wel dat je op een gegeven moment helemaal gestoord wordt. Ja. Van stoned mensen. Wat is er eens? Oh, kijk, het waait. Dus ik denk dat je ook misschien de helft niet eens kan horen. Zullen we anders hier eten? Het ziet er super gezellig uit, toch? Ja. Dat is toch hartstikke leuk, Shreen? Pizza eten. Ja. Nou, Larissa die loopt heel hard door. Die heeft er geen zin in. Die dacht, ach, doei. En zoals je ziet, hebben we een goodie bag. Ik kan echt niet wachten. Om te kijken wat erin zit. Hij is inderdaad aardig zwaar. Amsterdam Light Festivals. Wow, deze is echt intens. Moet je kijken, hè. Als je in deze tunnel gaat, word je een soort van in de tunnel gezogen. Wow. En ga je naar een andere dimensie. Black hole. Dat is crazy. Ik had niet verwacht dat Amsterdam Light Festival zeg maar zo awesome kon zijn. Ja, dit is echt heel vet. Heel leuk. Dit is inderdaad net alsof je gewoon door de Twilight Zone gaat. Ja. Zo, we zitten op dit moment bij Tasty Asian. We kwamen langs toen we door een straatje heen liepen. Oh, sorry. Wij zijn Tasty Asian. Sorry, we zitten bij Tasty Asia en we zijn gewoon een straatje ingelopen. We hadden zin in Aziatisch eten. En het zag eruit alsof ze hier wel lekker eten hadden. En het schijnt ook echt een hele goede zaak te zijn. Dus ik ben heel erg benieuwd. Lemongrass sweet spicy chicken with rice. En die rice komt er nog aan. Ja, en Serena die heeft een chicken noedelsoep besteld. En ik heb een, wat was het nou ook weer? Een Maleisisch gerecht met rijst. Fried rice. Ja, ananas en kokos. Oeh, het ziet er echt super lekker uit. Ik kan echt niet wachten. Ja. En dit is de chicken noodle soup. Het ziet er echt super goed uit allemaal. Zo'n grote bol. Het eten ook. En het vrouwtje dat hier werkt is echt heel schattig. Heel lief, ja. Eet smakelijk. Eet smakelijk. Slap het maar. Zo, ik ben inmiddels weer thuis en ik heb heel eventjes wat comfortabels aangetrokken. Vaak als ik thuis kom, dan trek ik meteen mijn badjas aan, want die zit gewoon lekker warm. En ik heb mijn haar ook even naar beneden gedaan. En ik wilde heel graag nog eventjes laten zien wat we allemaal in de goodie bag hebben gekregen. We waren net namelijk op een event van Estée Lauder en nog veel meer andere merken werden er ook gepresenteerd. En dat zit behoorlijk vol, dus daar ben ik ook heel erg blij mee. De eerste zit er namelijk in deze Invisible Dry Shampoo van Bumble en Bumble. Hier ben ik heel erg benieuwd naar. Er zit ook UV protection in. Dan zit hier ook nog een texture tonic in van Aveda. Aveda vind ik ook een heel erg mooi merk. Deze lijkt me super cool. Dit is van Glam Glow en dat is een bubble sheet mask. Deze ken ik toevallig al. Het is de Night Repair van Estée Lauder sheet mask. Heel fijn. En ik zag dat ze daar ook inderdaad voor de ogen nog een apart maskertje van hebben meegekregen. Dit is een open maskertje met een roze klei van Origins. Er zit echt heel veel in. Even kijken hoor. Dit is echt een prachtige dagcreme van La Mer. Ik ben hier toevallig al bekend mee. Het is echt een hele fijne.
Dan hebben we hier nog een hele mooie lipstick van Tom Ford. Longwear Waterproof Liner van Bobbi Brown. Mascara van MAC. Moisture Surge Serum van Clinique. De geur Wanderlust van Michael Kors. En ook nog van Jo Malone een geurtje. Ik heb deze geruild met Larissa. Want dit is English Oak en Hazelnut. Het is een super houtige geur. En ik hou zelf wat meer van die wat mannelijke, houtige, opvallende geuren. Dus dat vind ik echt heel erg lekker. En de geuren van Jo Malone kun je altijd een beetje mixen en matchen. En ik heb er ook twee andere nog thuis. Dus ik ben heel erg benieuwd of die goed met elkaar gaan combineren. Dus echt super, super bedankt. Ik vind het echt een niet normaal grote goodie bag. Echt een kerstcadeautje. Ik ben er heel erg blij mee. Over cadeautjes gesproken. Ik besef me ineens dat ik de adventskalender nog helemaal niet heb geopend vandaag. Dus dat ga ik nu eventjes snel doen. Laten we eens even kijken wat er zit achter deurtje nummer 6. Oh, een hele mascara joh. De I Love Extreme mascara. Super nice. Dan heb ik hier nog de kalender van L'Occitane. Oeh, hey. Dit is de 5 Essential Oils Conditioner. Ik ben heel erg benieuwd naar alle haarproducten van L'Occitane. Dus ik vind dit wel heel erg leuk. En sowieso is een conditioner in travel size super handig voor op reis. Omdat de meeste hotels die hebben gewoon geen goede conditioner. Dus daar ben ik echt super blij mee. Sowieso met alles wat we vandaag hebben gekregen. En ik vond het een hele gezellige dag. Ik vond het heel leuk om met Serena weer even op stap te zijn geweest. Zo, ik ben weer terug van Amsterdam. Ik ben weer lekker warm en binnen thuis. En ik zag trouwens op de vlog van gisteren dat er een aantal vragen waren binnengekomen in de comments. Dus het leek ons leuk om gewoon af en toe in onze vlogmas video's wat comments van de vorige vlog of van andere vlogs ervoor te beantwoorden. Zodat we op die manier jullie ook nog even antwoord kunnen geven of wat vraagjes. Een soort van mini Q&A die dat dan bijvoorbeeld voor kan komen in onze vlogs. Dus als je iets hebt van dit vroeg ik me ook nog wel een keertje af aan Larissa en Tara. Laat het eventjes weten in de comments. Dan gaan we gewoon proberen om een per vlogmas aflevering gewoon wat vragen te beantwoorden op deze manier. Misschien is dat ook wel heel erg leuk. En als vlogvraag voor deze keer heb ik bedacht, staat bij jou ook al momenteel de kerstboom ja of nee? Of komt hij helemaal niet? Of komt hij misschien volgende week? Laat eventjes weten in de comments. Ik hoop dat jullie het ook gezellig vonden om deze vlog te bekijken. Zo ja, geef hem zeker een duimpje omhoog. En dan zie ik jullie heel graag weer terug in de volgende video. Oftewel, morgen. Doei! Doei!